doet u? Bij Mexanso. Ja, me look misrefi. Ja. Hoe houdt u op? Alsjeblieft, me. Nee. Mi mooi, ja. Ik ben een mooie, knappe dame. Ja. Ja, wel eens een zoek wat vrouw kan je meer van in de smaak. Dus Mireka, tak. Mek me tita vet. Kom, tapa mata, wie weet wat ik in de smaak. Ja. En zoeken beide met gezel. Ja. Om op Curaçao daar te gaan snorkelen. Ja, wie zegt wat gaan snorkelen. Ja. Ik wil gaan snorkelen, mi wil gaan knippen beach, mi wil gaan bambo beach. Ja, weer alle bikini. Ja. Mi do op het strand, op het strandbed, wel eens een masseer, mi makaji maga suncream. Ja, hallo. Ja, in de hemelse zomerse sferen. Ja, ik wil naar de zomer. Daar is het heel jaar zomer. En wel eens, hij is grappig. Ja, hij zegt hij is een goede vader. Hij is een welwillende partner. Ja, heel welwillend. Dus ja, je zal zeker aan alle verschillende trekken komen. Dus maak je geen zorgen. Jullie zullen overal naartoe vliegen, want hij blijft niet op één plek. Hij vliegt het hele eiland door. En ja, dus bij deze solliciteer ik er wel eens, wie weet. Ik solliciteer, ja. Ik wil graag naar de blauwe stranden die als de hemel uitzien. Ja. Ik ben mooi, want zo sma, dat ben zou mee scrollen. Ja. Dan mee scrollen, dan die mee scrollen, dan misschien wel toe jong op naar